ja. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Laat me kennis met je maken. Aangenaam, laat me verder met je praten. Dit is niet van de bovenste plank, maar je komt er nou ook weer niet zomaar vanaf. Kijk, ik laat je zien wat me dwars zit. Beter nog, ik laat zien wat in mijn hart zit. Dit is de basis, blijf er maar bij, want ik ben niet van plan om de tijd te verdrijven. Ik zie je staan, je hangt daar op straat. Nike is te groot voor de gast die ze draagt. Jongeren zonder een geweten in de stad. Hongerig, komt door de leegte in het hart. Ik wil liefde voor je brengen. Hey, serieus, ik wil een spiegel voor je zetten. Klinkt dat de corny, het zei dan maar zo. Je bent zelfverzekerd, toch lijkt dat maar zo. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Je vindt dat ik het lekker doe? Geen attitude, dude. Ik doe dit omdat het mijn doel is. Zonde, dat is als je je doel mist. Zonder zin, dus doe dat bedoel ik. Je wist het als krijt op een schoolbord, maar miste de les als een kind dat school hoort te zijn. Je spijbelt, is niet gegaan vandaag. Je twijfelt, waarheen te gaan vandaag. Ik wijs je de weg als een windroos, blaas je omver met die trek als een windhoos. Je ligt aan je roeping. Hij zou het daar denken, want waarom zou hij mij die gave dan schenken? De doelgroep ben jij, als je dit checkt. Ik ben de zender wanneer ik het neer heb. Tik mijn boodschap uit zonder ruis. Nog steeds net als Albert de boodschap aan huis. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Neem me niet kwalijk als ik zo dadelijk niet blijkt te zijn wie je denkt dat ik was. Wat denk je ervan om een eindje te varen, de veilige haven op tijd te verlaten? Kijk voor je, laat de sleur achter je nek zwart-wit, maar de kleuren zijn prachtig. Ja, je bent voor het leven getekend, maar geef dat dan minst een teken van leven. Weet je, misschien is dit te poëtisch, misschien moet ik recht voor zijn raad tot je spreken. Punt 1, ja ik ben christen, ik leef met de dag, want ik ben niet van gisteren. Pak die schriften erbij en noteer het, woorden zijn dood als je niet wil proberen. Ben ik buiten mijn boekje gegaan? Nou misschien is dat juist wel eens goed voor je, ja. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Als Jona, ik dacht dat ik het zelf voor het zeggen had, maar ik wist best dat ik niks te vertellen had, nee. Gered door een vis in de zee, ik keek wat verbaasd op toen ik ineens een gast zag veranderen. Leven zag kantelen, mensen met Jezus zag wandelen. En niet van dat vage gedoe, ja. Handen omhoog en alleen halleluja. Jij en God, net als Daisy en Doenja. Een relatie, dat is wat ik bedoel, ja. Stevige stap, nu ik loop op het pad van geloof. Dat is wat ik beloof en ook waarmaak. Geen hogere sferen, alsof je als Klaas Vaas zweeft naar de maan en hem aanraakt. Nee, blik naar de hemel, vloeden op aarde. Genoeg graag gedaan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen dan, kom maar binnen dan. Open die deur, kom maar binnen dan. Kom maar binnen, neem een kijk in mijn leven.